uniek. Wat klikken. Have a beautiful Christmas. Oh, dan moet ik voorlezen, denk ik. Ja. Oh jee. Ik lees gewoon. Ik kan net voorlezen, maar ik dan gewoon. In this season of beauty, wishing you peace and contentment. Kijk dat. Is dat het? Ik heb op ziekte. To warm your heart long after the holidays have passed. Merry Christmas. Glad with you. Is dat dan taal? Ik denk het wel. Congratulations, Yvonne and Queen Unique. I hope you have more star and crown mares this time next year. Heather, als ik het goed uitspreek. Contentment is tevredenheid. Ah, dit gaat even gauw opzetten. Zo. Tevredenheid. Die is nou al die kou in die schoon gooien? Ja. Ik. Nee, ik kan net eten. Superleuk. En dit is uniek. Dankjewel Heather. Superleuk. Wat net, uniek. Heel uniek. Een pakketje kregen. Jawel, is net nee schudden. Ik wil het even iepen, maatje. Hey, wat was dat? Dear Yvonne, just some things for you and the children and Soraya. I follow you on YouTube, but my phone don't allow me to comment. I gave small donation to help you boy Unique. Thank you. I love Rijntje en mensen Tijen. Those are there and there. Don't sell them. I don't know. Best wishes to Rinske. I will do. And her pregnancy. Love, Barbara, to you all. Have a lovely Christmas and New Year. Thank you. Okay. Jullie. Ja, dat is ik wel lekker, Barney. Nice. Thank you. Ja, ik heb een ruim mooi man. Leuk voor ruim. Socks.
Tije. Thank you for the nice card. Best wishes to Rinske and her pregnancy. En die boek in beeld. Samen met Rijntje, een van haar favorieten. En nou heb ik een idee. Hier zitten twee in. Eén voor Tije. En één voor de baby. Hartstikke leuk. Ja toch? Nice. En some more socks. Pencils. Wow. This where you live? Westcourt. Shoe Harbor. Nice socks. Sokken. Zie je het mooi? En I love horses. For Soraya, I think. De kist net eten. Nee, kist net eten. En watermelon. Nice. Thank you. Thank you, Barbara. From Ierland. That's it. Yes. Wow. I really like it. Yeah. Do you like it also? Ik zal even hier promotie. Sit down. Heel leuk. Senna. Oh ja, kom, Senna. Oh. Senna, doe nou. Binnen zijn we terug. Binnen zijn we terug. Okay. Senna, give it. Toe, sit. Wat is dat dan? Nu eerst aan het eten. Weer potleggen. Kies net eten. Nee. Wat nou nog meer? Wat is nog meer?
Oké. Oké. Senna. Doe, hup. Nou, sta door. Die hangen we op. It's the perfect time to have lots of fun. So enjoy every minute with love. Well, we do. Kijk, dat hebben we gekregen van Barbara uit Ierland. En dat is eigenlijk voor Soraya. Maar ik vind eigenlijk dat jij ook wel eentje mag uitzoeken. Wat vind je het leukst? Ik hou heel veel van schrijven en ik heb wel een paar dingen. Oeh, Alsjeblieft. cool. Nou, laat eens kijken. Dankjewel, Barbara. Thank you. Thank you. We leren op school toch al Engels. Ja? Kan je nog meer Engels? Ja. Ik weet het wel, maar... Welk woord? Dan help ik. Horse. Horse. A horse, of course. A sheep. Sheep. A goat. Goat. Zoals dat zeggen? Goat. A dog. A dog. Yeah. Nou, very good of you. A turtle. Turtle. Dragon. Dragon. Nou, ik hoop dat je het leuk vindt, dat boekje. Ja, hopelijk. Geef ik de mok aan Soraya. Doei.